Heel wat boeren uit onze Denderstreek zijn woensdag afgezakt naar de Centrumlaan in Ienhoven, waar ze een stop hielden ter hoogte van het stadhuis waar ze zijn ontvangen door het college van burgemeester en schepenen. Burgemeester Tanja de Jonge. Wel, het is zo dat zij ongerust zijn over de uitbreiding van het natuurbeheersplan. En wij hadden contact met een aantal landbouwers die gevraagd hadden van kunnen wij eens rond de tafel zitten. Nu, ik had niet verwacht dat natuurlijk heel wat landbouwers zouden mobiliseren. Maar zij hangen natuurlijk ook heel erg aan elkaar en ze zijn enorm bezorgd, zeker over de uitbreiding van het natuurbeheersplan. Ook al slaat het plan op de gronden die in eigendom zijn van Natuurpunt. Dus zij maken zich zorgen over die grote afbakening die er komt zonder overleg met hen. En ik wist niet dat er een actie zou gebeuren, maar het is heel netjes verlopen. Ik was eerst een beetje in paniek, ik ben daar eerlijk in. Maar we hebben een goed gesprek gehad. We hebben heel wat argumenten gehoord, heel wat bezorgdheden gehoord. We hebben ook een aantal onzekerheden beantwoord. Maar het is nu wel de bedoeling dat we daarmee aan de slag gaan, want wij moeten als college voor 13 april een advies geven. En wij roepen de mensen die in het gebied liggen toch op om het plan goed te bekijken en op die manier, indien zij dat willen, ook een bezwaar indienen. En welke bezorgdheden zijn er zo allemaal? Wel, dus het globaal kader is eigenlijk een omvang van 578 hectare, waarvan dat 70% landbouwgrond is. Dus dat is eigenlijk een volledig andere bestemming dat ze willen geven aan die landbouwgrond, terwijl dat wel hoogwaardige landbouwgrond is. Dat blijkt ook uit de landbouwimpactstudie die we laten nemen hebben. Blijkt dus dat eigenlijk 90-95% van die landbouwgrond heel waardevol is voor de landbouwsector. Dus die zomaar afgeven om natuurgebied van te maken of om een type 4, want dat is wel een natuurreservaat, dat kunnen we niet zomaar toestaan. Had deze actie een voltreffer worden, denkt u? Ik denk het wel. Ik denk dat we goed onze bezorgdheden kunnen doorgeven hebben aan de burgemeester. En dat zij ook kunnen begrijpen nu wat onze problemen zijn. En dat ze daar nu mee kunnen aan de slag gaan. Zodanig dat zij een goed advies kunnen vormen en een bezwaar kunnen indienen. Dat is toch een beetje de verwachting tegen dit toch wel immens groot natuurbeheerplan. Wel, de stad steunt de boeren in die zin dat we geluisterd hebben naar de bezorgdheden en dat we die ook meenemen in ons standpunt. Die zal ingenomen worden, waar ik op dit moment niet kan op vooruitlopen, want we gaan dat uitvoerig bespreken in het Schepencollege. Maar zij zijn vooral bezorgd over het feit dat die afbakening, dat ervoor zorgt dat Natuurpunt meer landbouwgronden zal aankopen en op die manier dat de nadelen is van de landbouw in het algemeen. En dat is toch wel een bezorgdheid die door heel wat landbouwers gedeeld wordt. Maar ik denk ook dat we Natuurpunt ook eens moeten beluisteren om te zien op welke wijze dat we er mee aan de slag kunnen in de toekomst. Allee, wij zijn eigenlijk als boeren ook een beetje verwonderd dat dat plotseling zomaar neerkwam. Niemand wordt op de hoogte gesteld. Wij hebben het uit het niets moeten vernemen. En het ligt zogezegd in openbaar onderzoek. Maar een openbaar onderzoek, je moet zelfs met je pas inloggen om het te kunnen zien. Dat is niet normaal, zo'n dingen. Wat zouden jullie nu graag hebben wat er beslist gaat worden hier op het stadhuis? Wel, wij verwachten toch wel van Ienhoven ook concrete acties naar een negatief advies of zoiets. Allee, het kan niet zijn dat zomaar 400 hectare in natuur gelegd wordt, zonder dat de eigenaars op de hoogte gesteld worden of zoiets. Allee, niemand van de eigenaars is geïnformeerd dat zijn grond in een natuurbeheersplan komt. Dat is toch niet meer normaal. We hebben daar jarenlang aan gewerkt om ons bedrijf uit te bouwen. En de plannen van Natuurpunt, ja, die geven ons gewoon geen toekomstperspectief meer. En daarop kunnen we dan nog verder gaan. Wij moeten ons ook eigenlijk beseffen als Vlaming dat wij toch altijd voedsel zelfvoorzienend geweest zijn. En willen we ons dan de vraag stellen in de toekomst, ja, waar gaan we ons voedsel vandaan halen? Willen we het allemaal in het buitenland gaan halen? Voor mij goed. Maar dan, ja, dat wordt toch wel een serieus vraagteken hoe we het allemaal betaalbaar gaan krijgen. Wel, het zijn hoofdzakelijk boeren die gedupeerd zijn. Want ja, het is heel veel landbouwgrond. Maar er ligt ook grond in recreatiegebied. Er zijn volgens mij ook een aantal kleine eigenaars bij. Of gewoon mensen waar hun huis mee ingekleurd wordt. Maar ja, geen enkele eigenaar is verwittigd. Ja. Is het nou eigenlijk nog leuk om boer te zijn? Het is een levenswijze voor mij. Ik krijg het niet over mijn hart om mijn landbouwbedrijf teloor te zien gaan.
Maar het is, alles is niet gemakkelijk. Wat dat we vooral krijgen in de dag van vandaag, is dat we vooral de jonge generatie demotiveren om boer te zijn en boer te blijven. En het zal de uitdaging worden om boer te blijven. In die zin, dat, hetgeen dat we in de dag van vandaag zien, is dat alles is geen sinecure meer.